Wat zit er al hier in de K-route? Architect Nienke Rix-Djukema schakelt Ljouwerder vakmensen in om een bijzondere ruimte op te tuurtjen in het Nije Fries Museum dat mensen onder de slag kunnen. Karin Lambrechtse doet het bij het landelijk renommeerde zeilschip Introdans. Maar Gretine Molenbuur maakt ze een choreografie op het dagboek van Anne Frank. En Waardum organiseert een slagwerkfestival onder de krachtige namen Waardum Slagtrog. Xylofoons, marimbas en oormelodieslagwerk. In september 2013 gaat het Nije Fries Museum open. De bouw is nu in de afwerkingsfase. Architect Nienke Rix-Djukema kreeg de opdracht om een functionele publieksruimte te ontwerpen en uit te vieren. Nou, dit is nog al hier provisorisch, hè? Ja. We binnen in goed zeilschap van Hubert-Jan Henket, de architect van het museum, en de directeur Saskia Bak. Ik ben voor het eerst binnen. Ik word voortdurend trakteerd op het panoramische uitzicht over het Wilhelminaplein. Wauw. Ja, jij vindt het wel gewoon? Ja. Het blijft mooi. Toevallig. Een mooie glier, net kan Sherry. De architectuur van het museum is zonder mis imposant. Maar dat het in een museum omgeeft is vooral wat er aasten te zien is. Hoe het presenteren wordt en hoe dat al jaar in relatie staat met het gebouw. Maar daar gaat het jood net om. We zoomen ommers in op het ontwerp van Nienke Rix-Djukema. Hubert-Jan Henket is als architect onder de inrichting van het museum actief belutsen en mij verantwoordelijk. Dus ik maak het ontwerp van de activiteitenruimte. Het lijkt heel liet, want het is nou natuurlijk nog helemaal leeg, maar het is vrij grote ruimte. En omdat het zo in die zichtlijn zit, krijgen we in ieder geval heel veel prioriteit. Het leuke is eigenlijk bijvoorbeeld dat in die orenzaal heeft eigenlijk heel weinig contact met de buitenwereld. En hier heeft niet een keer die hoek die zit hier op dat plein ziet. Dus dat heb ik wel weer aantrekkingskracht. Mensen zijn nieuwsgierig. Hey, hier weer contact met de mensen. Waarom wil het Fries Museum een activiteitenruimte? Nou, als je naar een museum gaat kun je naar een tentoonstelling kijken. Maar het is ontzettend leuk bij heel veel onderwerpen om ook iets te doen. Om of het materiaal te leren kennen of verscholen. Om op een andere manier dan alleen reflecteren of een verhaal horen. Te kijken hoe een onderwerp werkt en te onderzoeken. Dus voor ons is het heel belangrijk dat we naast de tentoonstellingen heel veel activiteiten organiseren. Voor een deel doen we dat echt gewoon in het gebouw zelf, dus in de zalen. Maar sommige activiteiten die vragen elektriciteit of water of wat dan ook. Dus toen hebben we gezegd, dan willen we ook een speciale ruimte daarvoor. Maar die willen we ook heel zichtbaar midden in het gebouw hebben. Dus niet weggestopt, maar gewoon helemaal in het circuit dat die echt bij het museum hoort. Ze wilden €1000 voor. Ja, nou snap ik wel. Er zit heel veel staalwerk. Nou, daarom ben ik zo bang dat je bijna niet kan bewegen. Nee, maar het is vooral, want ik zei ook van, dat kleine opstapje is meer dan zo'n verruimbare tafel. Ja. Maar hij zei, het is gewoon veel meer werk. Ik vind sterk in het concept dat het flexibel is, het plan. Dus je kan er allerlei kanten mee op. En toch heeft het een hele sterke vorm. En dat komt door die kasten met die krukjes die ze gemaakt heeft. En door de eenvoud, want dat was wat wij ook wilden. Dit museum is eenvoudig maar spectaculair en dat wilden we bij haar ook. Nou, dat heeft ze gedaan. Dat is de sterke kant. Je had haar net makkelijk maken door die wand te leren, maar dat glas onderin. Ja, we hebben 2 plekken gemaakt in het museum. Kijk, die mensen die lopen rond en die raken dus de weg kwijt op een gegeven moment. En dan wil je dus oriëntatiepunten hebben. Dat is het idee. Dus je komt dan aan. Nee, maar je ziet er van daar is buiten. Ja. En je ziet dat daar het er anders uitziet dan op de eerste verdieping aan de andere kant. Daar zit ook zo'n spleet. Zodat mensen even een oriëntatie hebben. Dus wat ik heb bedacht is gewoon een hele grote kast te maken. Van 6,5 meter is die wel en die hing het. Dus achter deze morgen, dat hebben we heel snel moeten doen, want ze wieren al aan het bouwen helemaal. Hebben we hele zware constructies zetten. Zodat die kast erop hangen kan worden. En wat je juist is 40 krukken maken van keramiek en al je uitklapbare tafels. Die hier al in? Ja, en elke kruk, dat is juist zo net op tekening, is oors. Dus het wordt een soort met porseleinkast.
Voor het maatje van de meubels had Nienke Rikst jouwter vakmeesken inhield. De lijnen binnenkwart, voor oerlis, kun ze zo even binnenstappen. En dat is ik zat ze het lauwst werkend. Hey Nienke, daar is dat. Ligt het erop? Ja. Dus die laatste was, is de... Nee, dit is de eerste laag. Maar een beetje witte pigment erin. Zodat ze net al te geel worden door de olie. Nee, want het is verder de olie. Ja. En nou, dat zit er nou 1 keer in. Mooi. Dit is goed? Ja. Ja, nou, kinderen hier gewoon dit zien. Ik vind het belangrijk dat het gewoon goed zit. En op het, waar de kont het breedst is, daar is hij op zijn breed. En het is haagbuik waar een skimmel, een ziekte in zit. Dat noemen ze sleep. En die zwaarheid van die mooie lijnen die erin zitten. Hey, die tekening die je zag in die donkere lijntjes, dat komt door de ziekte eigenlijk die erin zit. Hersen ontworpen voor het museum. Maar op meest het nou zelf een leuk ding vinden om te hebben? Ja, nou, ze ben zeker ik van particulieren willen we ze te kopen hebben. En dan kun je ze gewoon via de website. We hebben op dit moment ben je bezig met een website www.kleikruk.nl en daar kun je meestal gewoon een kruk straks bestellen. Nienke Rikst, haar bedrijf zit in een blokje sporten. Mooi dicht bij het atelier van Lies Huet. Ik was een kwarte lijn. Handig voor oerlis, want het hier heel wat voort in de eerde vat de kleikruk zijn uiteindelijke vorm kreeg. Hey, nou, daar staan ze dan. Jeetje. Mooi, hè? Leuk. Ja? Ja. Zeker, deze is ook mooi met die twee paarse lila poten. En die... Ja, die combinatie is mooi, Ja, hè? Ja, prachtig. En straks op die zwarte vloer. Ja, dan komen ze veel beter eruit. Ja. En ze zijn ook lekker licht. Heb je al getild? Ja. En Ronald, oh ja. Ja, maar zo moeten ze in de kast, hè? Ja, precies. Goed. Als ik maar een kruk in het loonje zitten en dan zakt hij in de groen. Dan is maar beide benen in de groen, of 3 benen in dit geval dan. En ja, dan maak ik de poorten van keramiekmandje. Ja. En dus de kleikruk is gewoon nuchtere frieswerk. Precies. Eigenlijk weer terug naar de basis met beide benen op de grond en nu met 3. En toen ben ik met een andere kruk naar buiten gegaan hiervoor bij de Blok en Sport en ik ben erop gaan zitten. En dan blijkt dat die poten niet alle 3 tegelijk op dezelfde hoogte in de klei zakken, maar altijd ongelijk. Dus vandaar dat we ook gekozen hebben om 3 verschillende hoogtes te maken met de poten. Deze haal ik er weg. Dan gaat hij eromheen. Nou, dan druk ik hem tegen elkaar. Dan maak ik toch een finishing touch. Zo. En dit? Wat is dit? Dat zijn tafels, die kunnen uitklappen. Kijk, zo zitten hier in de zand, dan is het uitklapbedden en dergelijke. En de kistjes staan uitklappen. Dat is een lange tafel. En als je op een bepaald moment op een bepaalde hichte heeft, dan heeft het een contragewicht. Dus dan klapt hij net weer waarom. En nou dat wordt, hè, activiteitenruimte. Ik vind dat met een beetje denken aan een buurthuis of een fysiotherapeutencentrum of zo. Ja, nou, ik vind dat wel een goeie. We zullen daar nog een mooi woord voor bedenken. Dat is een goeie, ja. Doen ze nou een choreografie op het draaiboek van Anne Frank. Gretine Molenbuur en Karen Lambrechts die maatje dat voor het 10-jarig jubileum van de jeugddansopleiding. Gretine is artistiek leider en Karin die doen ze in het landelijk zeilschip Introdans. Maar wat zij in het eerst van Doensje leren, dat leerden ze van Gretine. En daar is ze nog altijd heel wies mee. Ze is technisch zo beheerst, zo geweldig. Maar wat ik het meest mooi aan haar vind, ze is zo oorspronkelijk, zo eigen, zo echt. En geen pretenties, dat vind ik het mooie aan haar.
En ja, kijk, technisch, dat zou mooi wezen, maar als je dat oren net hebt, breng je ook niks. En ik vind dat oren, die passie en die drive en dat helemaal erin zitten, ja, dat vind ik bij haar geweldig. Dat vind ik wel ja, dat is zo'n rijkdom. Prachtig. Karin Lambrecht, ze leerde het doensje bij Grietine Molenbuur en kwam uiteindelijk bij Introdans te lonen, een professioneel doenszelskip uit Arnhem. Verleden week ziet ze in Zwitserland en nu in Indonesië. En daartussen terug weer ze even in Ljouwert. Tien juli maken wij een reportage over die en toen zei de van... Ja, maar die danspassen, ja, dat is wel zwier, want dan lees ik de nachts op bed en dan... ben ik zo aan het malen, ook al ga ik slapen en dan automatisch gaan mijn hersens gewoon door. En dan word ik 's nachts wakker en dan ben ik helemaal misselijk. En mijn vriend moet altijd heel hard lachen, want die vindt het natuurlijk heel vervelend, want die kan helemaal niet slapen als ik de hele tijd lig te draaien. Dus dat is soms wel lastig, daar moet ik wel beter mee om leren gaan. Is dat de reden dat hij weg is gegaan? Nee, dat is niet de reden dat hij weg is gegaan. Tenminste, niet dat ik weet. Nee. Maar ja. Kijk, bij Intrans zit ik bij een jeugdgezelschap, dus dan doe je allemaal dingen voor jeugd. Dat toch meer humoristisch is. En dit is meer, ja, hier kan ik mezelf nu ook meer aan kwijt, omdat ik gewoon wat ouder ben. Dus dan kan je meer vertellen of zo. En wil je ook wel graag wat serieuzere stukken doen. En dat is wat we bij Intrans, bij mijn gezelschap, het jeugdgezelschap, minder doen. Ik speelde dwarsfluit en ik zou naar het conservatorium en toen werd mijn lip afgebeten door een poedel. En toen was ik 12 en ja, dan kan je geen dwarsfluit meer spelen. Dus en ik was altijd al aan het turnen en bewegen en dingen aan het doen. Dus toen zeiden mijn ouders, nou, misschien is dansen dan wel leuk. Dus toen ben ik meer daarop gaan focussen. Maar turnen is natuurlijk echt, je doet een soort oefening en het is een sport, je haalt punten en dat is het. En toen ik bij Grietine kwam, zij heeft me echt bijgebracht dat moderne dans meer met emoties te maken heeft. Dus dat het niet, ja, het is belangrijk om het goed te doen, maar het gevoel wat je erbij hebt is ook belangrijk. En dat heeft mij eigenlijk heel erg veranderd. En dat, ja, heeft mij gebracht tot waar ik nu ben, denk ik, omdat zij dat inzicht gaf. En daar wilde ik veel meer mee. Rennen, hup. En springen en oorzetten, hè, oorzetten. En nog eens een keer. En rondje. En die is heel mooi trouwens. Toen Karen dit pakte, zeg nog even om. Hè, dat is hartstikke goed. Ja. Dit is de scène dat een famke met haar mem in een rij rent als vluchteling voor onbekende bestemming. En er zijn altijd mensen die wil redden. En Karen is de vrouw die vecht en die redt en die helpt. En die is de sterke vrouw eigenlijk, maar ook de kwetsbare. En zij wil haar eruit helpen. Maar eigenlijk is het echt een tweestrijd. Want ja, die mem die wil haar echt horen. Hè? Dus dat... Maar ze zijn op weg naar het kamp. Ja. Dus dat is heel heftig. En dat is elke keer heel raar, maar elke keer maak ik ze weer goed. Omdat het zo emotioneel stuk is. En ik ben er zo lang mee bezig. Al een uur bijna. Dus je zit er zo in. Ja. De leerlingen van de jeugddoensopleiding zoen wel als Karin Wolle. Maar de vraag is of die droom in werkelijkheid net oors minder leuk is. Kijk, eerst probeer je op een dansacademie te komen en als dat lukt dan ben je helemaal gelukkig en dan ga je een heel traject door en daarna moet je auditie doen en hoop je dat je een baan krijgt. En ja, als je eenmaal dat hebt, dan ben je zo gelukkig en het is echt, ja, het is zo'n passie dat het is gewoon fantastisch. Is het een permanent geluksgevoel? Het is natuurlijk ook hard werken. Ja, dus, maar uiteindelijk heb je wel altijd dat geluksgevoel. Dus ja, ik wel. Als je op toneel staat of de reacties van het publiek of ja, als je in de bus zit in Zwitserland en je kijkt naar buiten, denk je, oh, dat is toch gaaf. En dan komt ze binnen en dan begin je over het stuk van wat mag het worden en zo. En dan begin je te trainen en dan doet ze een rok aan. Ik zei, heb je een rok mee? Ja, zei ze. Ik dacht, dat zou wel bij het thema passen. En dat vind ik dan zo geweldig, want dat is precies hetzelfde wat ik dacht. Maar ook in het thema had ze zich verdiept en vragen stellen, woorden zocht van welke emotie. En dan hebben we het erover. En het is een hele ontzettende leuke wisselwerking.
Ik zit nu op een heel goed punt in de zin dat ik me heel erg comfortabel voel en heel erg kan genieten van op het toneel staan. En dat is wel iets wat ik vast wil houden, dus ik weet niet of ik nog heel lang door zou gaan hierna. Niet nog 5, 6 jaar in ieder geval. Nee. Dus dan moet je weer anders zoeken. Ja, tijd voor iets nieuws. Maar er zijn zoveel leuke dingen, daar ben ik niet bang voor. Ik hou heel erg van koken en ik ben heel erg met voeding bezig. Dus misschien voeding en gezondheid aan de Universiteit in Wageningen. Zoiets. Of iets met cultuur blijven doen vind ik wel heel belangrijk. Dus, je hebt je zo rijk gedanst dat je zo'n studie er wel achteraan kunt doen. Ja. Nou, er is gelukkig een speciaal omscholingsfonds daarvoor. Ja, je betaalt elke maand een gedeelte aan hun. En na 10 jaar, als je 10 jaar bij een vast gezelschap hebt gedanst, dan krijg je dat uitbetaald. Dus dan kan je gaan studeren. Dus dat is echt ideaal. Dat is Nederland echt goed in. Dus wat dat betreft, ja. Want je hebt als danser natuurlijk geen tijd om ergens anders je energie in te steken. Dus ja. Het jubileumfeest van de jeugddoensopleiding Friesland wordt op 16 juni viert in de Harmonie van Ljouwert. Maar deze choreografie was een van de 8 doensen die er dan uitvierd worden. Voor meer informatie check op www.jdof.nl. Beginnen Weidum. Er wennet blijkbaar een grote concentratie slagwerkers in het mooie Graaidendorp en omkreden, want ze krijgen het voor elkaar voor de 2e keer een slagwerkfestival op de Teugjen onder de sterke naam Weidum Slagtrog. Ik ben slagwerker in hart en nieren, dus het is voor mij gewoon het vetste wat ik in wan. Natuurlijk, als je maar een orkest mooi speelt, dat is echt mooi, maar gewoon maar alleen nog wat sto zelfs dost, dat geeft zo'n kick. Dat is zo mooi, dat is gewoon alleen nog maar slagwerk. Haast. Ja, ik vind het prachtig. Al weekend wordt er in Weidum uren en uren repeteerd om daar een mooi loer te komen. Bandlid Jeroen Oosterwijk studeert aan het conservatorium en is van oorsprong slagwerker. Wat is een mallet band nou eens? De officiële naam is Mallet Percussion Band, om het zo maar te zeggen. En dat is dus, dat zit voor alleen nog maar slagwerk. Want als de mallet, dat zijn de melodieinstrumenten, like xylofoon, marimba, vibrafoon. En daarna is het gewone slagwerk, dus de trommels, de pauken, de drumstijl. En dat geheel, dat is dus de Mallet Percussion Band. In 2010 weer de eerste editie van Weidum Slagtrog, een groot succes. De loods van een bouwbedrijf die doet sinds die als concertziel, zal ik dit hier weer de locatie wezen. Je ziet het plakvinger, wat je hier dan scheuren, dat is nogal je troep. Maar er komt een groot podium, wordt er opgebouwd. En al je van hout en dat kun je zien, je zit een heel soort hout en stijgermateriaal, nou, daar maakt je het podium van. Er komt een hele melodband op en combo en zangers en alles. Wij wonen dus wat anders dan gewoon in ons normale concert rond te zijn. De dorpshuis werd dus krijgt repeteren. We wonen wel eens ergens anders in. Maar wel graag in Weidum zelf, omdat het al wel heel erg, het is wel heel erg Weidum. We hebben bezocht om zoveel mogelijk mensen niet mooi door uit Weidum te krijgen, of in ieder geval verwant binnen mooi Weidum. En dan is dit eigenlijk de enige ruimte wat je wat mooi kennen. En die bouwen we dan helemaal om en dat juist een heel leuk sfeertje. Het is heel anders dan wat wij normaal zitten. Wij onderscheiden ons nou mooi gewoon dat we dit doen. Het is een heel soort havenbraakkorps, maar die het wel een heel soort promsachtige concerten doen.
Dat wordt een heel soort dingen. Maar in wezen toch wij dat nou ik, alleen dan zonder korps en alleen maar mooi slagwerk. En dan vooral ik een heel soort melodische slagwerk. En dat is wel vrij uniek. Als mijn harmonieorkest speelt, of mijn symfonieorkest, mijn alle strikers, die timen altijd wat vrij. En het slagwerk is altijd heel direct. De sla is op een trommel en het geluid klinkt al. Maar bij een striker is het van hij moet eerst nog de beweging maken en dan pas komt het geluid echt. En dus het is allereerst volle directe. Dus voor mij is het makkelijker. Omdat ik kan gewoon tellen en dan komt het goed. En bij een orkest moet ik nog wel eens denken van, wat gebeurt er? En dan komt het van, oh ja, ting. En dan bijvoorbeeld een triangelslagje, dan is die op die. Maar dan was het volle meer luisteren. Ja, dan was het nou ook wel luisteren. Maar het is wel directer dan bij een harmonieorkest of een symfonieorkest. Nou is het leuk, zo'n Mallet Band die popmuziek speelt, maar dat vregen haast een ier om tarierings om z'n vier te komen. Haast alle muziek moest namelijk door jongeerd op een nij arrangeerd worden, want bladmuziek voor Mallet Bands looit net contempleren in de winkel. Want weer dat voor de uitdaging, het arrangeren van al die nummers? Nou nee, dat is net op zich de uitdaging. Dat is gewoon een geval van dat je zoiets doen wil en daar is geen muziek voor. Dus dan moet je er zelf wat voor doen. Maar ik vind het vooral het proces daarna is altijd heel leuk als die mensen, dat zijn de leden, just hoeveel speelplezier dat die hebben. En als dan de ontwikkeling just van niks naar van alles. En dan komt de bassist erbij en de toetsenist en wat jong. En dan just die leden, dat ze beginnen, dat het valt hier meer op zijn plek. Dus juist gewoon dat ze hun vermaand zien. En je weet, ben ik natuurlijk, ik ben er eigenlijk om die mensen elke week gewoon te vermaand zien. En als we dan vooral het concert hier, dat er dan dus heerlijk nog vol zit. Ja, en die mensen vinden dat prachtig, ja dan, dat is toch eigenlijk wat je verdoren. En natuurlijk, ik wil een beetje van mezelf, dat ik het zelf heel erg leuk vind. Nou, dat weer het voor deze keer. Na week, dan ben we er weer. Maar onder oren een verhaal over Leven het Zeiland. Dat is een lange rinnend kunstproject dat al jouwert is, maar dat na je Zeiland verbinden moet. Dus dankjewel voor het zien en ont na je week.